Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke dag kom maar mooi. Fratsen, elke dag kom maar mooi. Dreamen vangen. Hé Marieke, wist wat ik vandaag dreamd, hè? Nee? Ik dreamde dat ik vleenen kon. Heel gewoon. Ik hoogde de jermen maar te bewegen en dan ging ik omheen. Samma vanzelfs. Oh, en de orenmeesken, kon die ik vleren? Nee, ik wie de enige. Orenmeesken roemden op het dik of in de tuin en daar vleeg ik mooi oorhinnen. En het aparte weer, zij zeggen mij net. Goh? Oh, ik hoorde dat ik cool. Lekker makkelijk. Wat als jou dreamt? Dat weet ik net. Ik ga net dreamen, denk ik. Alle meesken dreamen. Altijd. Alle nachten bedoel ik. Nou, ik net, ja. Ja, doe ik. Maar misschien wist het net meer. Als het wekken wist, is het dream verdwenen. En dan bist hem kwijt, maar nou haast hem mol aan. Maar hoe kan dat dan? Waarom ben ik hem kwijt? Omdat ze hem net beet hoest. En dan vleet hij voort. Maar hoe kan ik een dream dan beet horen? Met een dreamenvanger. Een dreamenvanger? Hoe bedoelst? Nou, kom maar mee. Dan meidje wij een dreamenvanger, Faddy. Waar was het hinnen? Nou, is hok. Bij Pier in die achterhuis stiet een gruthok. Daar kunnen Pier en Marieke lekker knutselen. Er is van alles te vinden en ze maaien haast alles wil broeken. Pier zijn huid is er ook vaak aan het werk. En hij vindt het net slim als de band direct dwaande binnen. Zo, dit keer een mooi broek om mij te beginnen. Dit is nog wat fietschill. Ja, heel handig. Er zitten nog een paar speken in. Kies mooi van alles om vers, meidje. Van alles? Wat dan? Gewoon van alles. Touwtjes, fjern, lapjes, papier, kralen. Zie je maar wat bij elkaar, hier net wat. Wist nooit dat het belangrijk is van een dream. Een uren later had Pier en Marieke al een prachtige dreamenvanger maken. En nou? We hingen hem op die kemmeke. Voor het ruit. Maar dat rutst hij het nachts eten. Correct. Daarom hingen wij de dreamenvanger ervoor. Dan kunnen de dreamen net voortvleren. Maar dan vangt ze. Ah, en dan? En dan haast ze beet. En dan wist de orendijs wat als dreamt hast. Oh, echt weer? Echt weer. De orenduis met de bandwenners kwallen. Pier stiet al betiet bij Marieke voor de deur op haar te wachten. Zo benijd is er om te jaren of de dreamenvanger zijn werk goed dien had. Hoi, dat wist al. Hoi. En? Hast dreamt? Ja, het werkt echt weer. Ik kan een hele leuke dream horen en ik weet hem nog heel nauw. Wat hast dan dreamt? Ik dreamde over op papier. Wij moesten dozen met op papier bij de dik zetten en heel zoet en dood is er echt bij. Oh? En het hokrekken maar net leeg. En op het laatst zie ik een doos en die weer heel licht. En toen zeg ik dat ik hier een papier in zit. Maar een vogel. Die hier nest maken in die dozen. En die vogel kon praten en die vregen mij of ik een veilig plakje voor hem wist. En toen had ik die dozen mijn naam naar mijn kimmeke. Oh Pier, ik weet alles nog. Raar hè? Hoe kan het nou? Gewoon. Terug de dreamenvanger. Maar hoe? Door die is de eigen hiepen en het dream weer voort. Krijgt de zoos. Maar toen zegt ze de dreamenvanger. En wat zit erin? Stikjes papier en vogelvjerkens. Vogelvjerkens, ja! En toen wist ik het weer. Ik hier dreamde van papier en van vogels. En toen kwam de hele dream weer waarom. Terug het papier en de vogelvjerkens. Correct. Sjuks nou wel. Zo werkt het. Toen hast een dream gevonden. Leuk hè? Misschien vangst vannacht wel weer in. Ja,